De Master Forensica Criminologie en Rechtspleging is een opleiding die natuurlijk primair gericht is op het recht, de ontwikkeling van het recht en het strafrecht in het bijzonder. En waar we daar zeer nadrukkelijk aandacht aan besteden, de invloeden vanuit allerlei forensische disciplines. Er zitten niet alleen studenten met een juridische bachelor. Er zitten ook studenten die bijvoorbeeld een achtergrond hebben in de psychologie of in de criminologie. Studenten die al een master hebben gedaan. En er zitten ook een hoop studenten die al ervaring hebben in het werkveld. En die alsnog verder gaan voor een stukje verdieping. Het is geen CSI, omdat het CSI natuurlijk vooral gaat over het forensische onderzoek. En ik denk dat deze master de stap erna is. Dus het interpreteren, het kijken wat er allemaal gebeurd is, wat kan gebeuren en hoe je daar verder in het juridische proces mee aan de slag kunt. Het is natuurlijk niet zo dat iemand die bijvoorbeeld deze opleiding heeft gevolgd meteen een expert is op het terrein, ik noem maar eens wat, van de forensische psychologie. Die potentie hebben we niet. Het is een redelijk brede opleiding waarin forensische psychologie een rol speelt. Maar mensen die dat willen kunnen zich daarin wel verder doorontwikkelen. Nou, dat geldt net zo goed voor de criminologie en voor andere vakken. Wat vooral zo leuk is aan deze opleiding is dat er veel gewerkt wordt met echte zaken. Dat er studenten echt aan de slag moeten met een probleem dat ooit bestaan heeft. Dat ze bijvoorbeeld een echt dossier moeten bestuderen. En daar dat vanuit een andere invalshoek bijvoorbeeld moeten benaderen en opnieuw moeten bekijken. Ik denk dat de opleiding zeker een unieke plek inneemt. Het is zo natuurlijk op dit terrein, op het gebied van criminologie, veiligheidsstudies, noem het maar op, is een heleboel te koop, zo gezegd, vandaag de dag. Wat het unieke van deze master nog steeds is, is de hele bijzondere link die het legt tussen diverse forensische disciplines, de criminologie, maar ook het recht. En die voortdurend dat we proberen in die verschillende vakken die brug weer te slaan. Dat zie ik bij geen enkele andere opleiding en dat maakt de opleiding nog steeds bijzonder uniek. Hij is zeker populair, er stromen nog steeds veel mensen in. En we doen ons best dat die mensen ook binnen de daarvoor gestelde tijd afstuderen. Dat wordt hoe langer hoe belangrijker. Dus het gaat wat dat betreft nog steeds erg goed.